Ja, dikke dode vis hier. En die dode vis die is gestorven, vermoed ik, door de droogte, maar vooral ook door de hitte van afgelopen zomer. Het meer zat hier vol met blauwalgen en die vis heeft het loodje gelegd en is vogelvoer geworden. En hij ligt hier op een drooggevallen oever. En die oever die is drooggevallen omdat de rivier zo ontzettend laag staat. En als je hier een maand geleden was geweest, dan was dit gewoon een kale vlakte. Hij was al drooggevallen, maar het was nog veel te droog voor alle planten om te kiemen. Inmiddels groeit het wel helemaal vol met plantjes en het zijn allemaal bijzondere pionierplanten. En die pionieren op de kale bodem. Het zijn allemaal plantjes die in staat zijn om een hele korte tijd van zaadje uit te groeien tot plantje, bloeien en vervolgens zaad te zetten. En er groeien heel veel bijzondere soorten. Hier klein vlooienkruid, bleekgele droogbloem. Hier heel klein bruin siepengras. Er staat liggende ganzerik. Ze kan nog een hele tijd doorgaan. En deze bijvoorbeeld, rechte alsem. Hier is die minuscuul. Nou, wat is het? 2-3 centimeter hoog. Toch al met bloemetjes bovenin. Terwijl als die eerder was gekiemd, was die inmiddels een meter hoog geweest. En al deze plantjes bloeien nu. Zetten de komende weken zaad. En die zaadjes die groeien volgend jaar, als het dan weer laag water is, uit tot van die nieuwe plantjes. En als het volgend jaar geen laag water is, nou ja, dan slaan ze een jaar over. Dan moeten ze 2 jaar wachten. En als het dan weer droog valt, dan staat het hier opnieuw weer vol met al die hele bijzondere pionierplanten die echt typisch zijn voor het Gelderse riviergebied. MUZIEK